De broertjes Ali Habas en Ali Hassan, 5 en 6 jaar. Vliende weekend filmen we haar op Squalle. De jongens binnen in Nederland. Haar ouders komen uit Afghanistan en binnen hij halve jaar uitprocedeerd. Van de morgen namen de broertjes in stilte afscheid van vriendjes en vriendinnetjes op Squalle, zonder camera's erbij. Dat is natuurlijk een dramatisch iets. Ik voor de juf vanzelf natuurlijk, maar voor de band ik. En ja, hoe lees je dat op een manier uit aan de band dat het aan de ene kant, dat ze het wel begrijpen, maar dat het ik net al te dramatisch wordt. Want het is natuurlijk best wel heel ingrijpend voor band dat zeg maar, een klasgenootje uit de klas verdwijnt en misschien wel nooit weer omkomt, zonder dat band het zelf vol. Het is het gesprek van de dag op Squalle, van de onderwijzers en de band. Uit het eer is net uit het het. Als het gezin in Ter Apel zit, wil de Squalle contact houden. We hopen dat het slaagt, maar dat is ik wat ouwachtje. Want je weet ik net precies hoe dat al gaat. Het is toch een vrijheidsbeperkende locatie. Dus hoe dat precies uitpakt is ouwachtje. Squalle en ik ouders vieren acties in de uitzetting, maar voorlopig zonder resultaat. Manje moet het gezin haar melden in het uitzetcentrum in Ter Apel om van daaruit de reis om te maken naar Afghanistan. Er zijn serieuze zorgen over haar veiligheid in Afghanistan. Dan komt van de middag in een onverwacht telefoontje. Nou oké, maar jij bent nu net gebeld door de advocaat en die geeft dat eigenlijk aan van dat jullie mogen blijven totdat alle procedures afgerond zijn. Oké, nou hartstikke goed. Hey, hartstikke blij voor jullie. Ze hij het bericht kregen nou correct van de advocaat die het eigenlijk zei van op dit moment stel ik beroep is in het feit dat ze naar Ter Apel moeten. En zolang als dat beroep nog rint, maar ze eerst in Akrenbloemen. En dat zal waarschijnlijk een week of 2 tijd worden voordat er wat meer duidelijker is. Maar dan is in ieder geval een beetje tiert doen. En dan maar hoop je dat natuurlijk dan ik nog wat verder wat opsmiet. De broertjes komen dus manje gewoon weer op Squalle en ze hoeren nog net op het vliegtuig. Voorlopig, want definitief je blauwe, Safir is het nog lang net.